Hein, vorig jaar werd je tweede. Wat is het doel dit jaar? Winnen. Ik sta er goed voor. Ik voel me prima. En ik heb toch een beetje wat recht te zetten van vorig jaar nog. Maar ik rij gewoon om te winnen en ga ik alles aan doen. Een van je tegenstanders is de wereldkampioen sprint. Dat betekent dus als je daarvoor kunt winnen, dan kun je dus ook over een paar weken... Ja, wie weet. We gaan er wel voor. Eerst maar op de WK zien te komen, maar dat moet hopelijk wel lukken. Maar het is altijd mooi om een krans om je schouders te hebben van de Nederlands kampioen krans. Maar we gaan er gewoon alles aan doen. En wie weet inderdaad, als Nederlands kampioen wordt, blijft het altijd mogelijkheid om een WK ook te winnen. Mark Tuitert, je week is zeer goed begonnen met plaatsing voor de 1500 meter World Cups. Wat kan de week helemaal goed maken? Nou, heel veel dit weekend, maar ik ben niet veel mee bezig. Gewoon hard schaatsen en misschien wel wat het brengt, maar ja, het zou heel leuk kunnen worden. Wie zijn je grootste concurrenten? Dat zijn er nogal wat, hè? Ja, het ligt eraan wat voor. Nou, voor een WK sprintplaatsing hebben wij zelf natuurlijk een paar hele snelle jongens. Hein, Michel. Je hebt Steven Groothuis natuurlijk, de wereldkampioen. En die laat ook zien dat hij weer in vorm is. Kjeld Nuis. Ja, en nog een handje vol. Dus dat wordt een heel mooi toernooi, denk ik. Heel spannend. Het zal een hoog niveau worden. Je rijdt in Kardingen. Het is hier een stuk kouder als in Tialf. Misschien is het ijs wat anders. In hoeverre is dat een probleem of juist niet? Nou, probleem. Natuurlijk is het wat kouder. Natuurlijk is het ijs anders. Maar ik denk dat het geen probleem moet zijn. Iedereen rijdt om dezelfde omstandigheden. Ja, ik vind het prima. Er staat geen wind of zo. Net als met een open baan waar je afhankelijk van bent. De een heeft dan mee of tegenwind. Maar hier is het gewoon perfect. En alle condities zijn hetzelfde. Dus ik ga ervan uit dat niemand calamiteit heeft. In ieder geval in de zin van te koud of te nat of te winderig.